kom hier met mijn meisje. Mooi, dank. Ja, hoe je twee honden kan laten zitten eigenlijk. Op afstand. Ik zou even een video kijken van Karin. Goedemiddag, lieve vrienden. Nee, niet goedemiddag. Het is nog steeds goedemorgen. Ja, het is 11:39. Ik was bij tijd eruit, want ja, ik kreeg bezoek. Maar als eerste, welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenbol. Ik kreeg dus bezoek van Karin met elkaar, mijn begeleidster. We hebben samen de hondjes even uitgelaten. Ik zat eerst nog, dat ze kwam, zat ik nog aan een broodje en een beker thee. Zij heeft toen koffie genomen, zelf heeft het zelf gedaan. Nou ja, oké, ze weet de weg. Toen we dat op hadden, hebben we de hondjes gedaan, hele blok om. Toen we terugkwamen, heeft zij weer koffie gezet, terwijl ik de honden aftuigde en mezelf en mijn jas uitdeed, etc. Zij heeft voor koffie gezorgd. En ze heeft geholpen om de vaatwas te legen en te vullen. Enkel, er stond van alles en nog wat op het aanrecht. En toen dacht ze van dat die vol was. Ik heb er alles in gekregen. Ja, ze had er een bord en een eentje overslaan, weer een bord, eentje overslaan. Nee, alles gebruiken. Ja. Oh, wordt het dan wel schoon? Ja. Wordt wel schoon. Ja, sommige dingetjes niet, maar dat ligt er boven in de bovenste mand. Maar maakt niet uit, het is hartstikke lief allemaal. En nou ja, ik moet vanmiddag, eerst komt rond de klok van 1 komt Stefan weer, huishoudelijke zorg. En om 15:20 moet ik naar de huisarts. Ja, tenminste moet ik er zijn, laat ik het zo zeggen. Dan moet ik bij de huisarts zijn. Ik had hem vanochtend zomaar warempel zelf aan de telefoon in plaats van de assistenten. Dan denk je, die krijgt assistenten. Ja, als je wilt doorverbonden worden met assistenten, moet je een nummertje 4 indrukken. Dus ik druk 4 in. Nou ja, en toen kreeg ik hem. Nou ja, oké, okay, goed zo. Gelijk door, koe bij de horens pakken. En dus... Maar ja, andere week is hij niet, is hij weer op cursus. En dan vraagt hij of ik wel al een test heb gedaan. Alweer, kom op zeg, ik ben net genezen. Hallo, ik ben al ziek geweest. Ik wil enkel ophouden met dat gehoest. Hij kind, je oortje staat scheef. Kom hier. Kom hier met mijn meisje. Oh, godzijdank. Mooi, dank. Lekker ding, ja. Hé? Doe maar weer. Ja. Dat ik ga zo even een bakje koffie maken. En dan zien we het wel weer. Die man die ik gisteren... van een brief had gekregen met deze koeienletters. Die heb ik dus gisteravond een brief teruggeschreven. En ik zou hem gisteravond ook door zijn brievenbus gedaan hebben. Maar omdat hij in een andere wijk woont en dat het zo koud was en dat het steeds regende en hagelde en deed. Ik denk, komt misschien morgen wel. Nou ja, ik moet toch nog verder dan die wijk waar hij woont, moet ik wezen. Ik moet nog een wijk verder, dus ik kom toch daar in de buurt. En dan doe ik het op de terugweg, ja. En dan komt het allemaal goed en dan stop ik hem gewoon bij hem door de brievenbus. En bekijk die het mag. Ja, ik ben geen meid. Nee, meid loopt achter de koeien, .nl. Maar ja, ik heb koekje van eigen deeg, of tenminste koekje van eigen deeg. Hij schrijft dan met die koeienletters. En als jij als man zijnde, ga je erbij liggen, mag ook. Als je als man zijnde iets wilt met een vrouw, en je gaat het ten eerste instantie per brief doen.
Lekker ding, oké, dat streelt je ego bij een vrouw. Maar wij zijn geen wijven, hè? Ook al zeg je het woordje lekker ervoor, dat zijn geen wijven. Dan zeg je keurig netjes, wat ben je een lekkere vrouw? Ja, maar geen wijf en ook geen meid, nee. Echt niet. En ik kom niet bij jou een bakje koffie doen, nee. En jij komt bij mij ook niet een bak koffie doen. Ik wil dat niet. Als je een bakje koffie wil doen, nou dan wacht je maar even tot alles weer open mag. En dat we niet meer zo achterlijk moeten leven van de heer Rutten. Dan kunnen we ergens in een restaurantje even ergens rustig zitten. Een bak koffie. Maar niet bij mij thuis, want ik ken jou niet. En je weet mijn huis al wel te vinden. Hé, hey. En ik ken die hele meneer Jan met die achternaam niet, want we hebben een achternaam weten te vinden, maar of het hem is, er zijn natuurlijk veel meer Jannen in Den Helder. Ja, maar of het zo heet voor zijn achternaam, ik ga geen achternamen nou noemen, maar in ieder geval, ja. Ik heb ook een foto gekregen van Karin en dat moet hem wezen, maar ik weet het nog niet of dat het er is. Ja, maar die foto ken ik hem ook niet. Ik zou mijn hoofd en belagen niet weten wie het is. Ik heb met Mary erover gesproken, ook die achternaam erbij en die zei, oh jee die. Dus zij kan die persoon en dat schijnt een Azo-figuur te zijn. Oké, wie is er geen Azo? Ik ben zelf ook een Azo, zeggen ze wel eens. Nou ja, ik heb het wel netjes in mijn huis op die vloer na, maar daar kan ik niks aan doen, die vloer. Nee, dat kan ik 110 keren zeggen, daar kan ik niks aan doen. Maar ik ben bij hem voor zijn huis geweest. En ik heb naar binnen staan te gluren, wat je ook niet behoort te doen, maar ik heb het wel gedaan. En het is te vrij netjes, dus ja. En dat er gaat. Duim omhoog. Maar oké, in ieder geval. Ik ga nou een bakje koffie maken. En dan zien we het wel weer. Ik ga hem vandaag in ieder geval door de brievenbus dumpen. In de hoop dat het ook droog blijft. Want ja, ik moet helemaal naar de andere kant van Den Helder. En dan wil de terugweg. Ik er mooi even langs. Ja. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag verder. Doe het met een lach. Probeer ik ook te doen. En ik vergeet jullie absoluut niet. Nee, ik ben. Ik moet weer proberen een vlog in elkaar te zetten. Maar mijn hoofd is daar nog niet helemaal bij. Nee, dat wil mijn hoofd nog niet. Dus ja, beetje bij beetje kom ik weer terug. Dat beloof ik jullie, ja. En dan ga ik eerst die kerstvlog in elkaar zetten, wat 24 december eigenlijk online had moeten staan. Ja. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet van jullie dag verder. Ga ik ook nou doen en ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden, het is alweer 14:13. Nee, niet waar, 14:10. Dus 10 minuten over 2. Stefan die is buiten bezig, bij de keukenraam, druk aan het lappen en het doen. Ah, daar heeft hij het al gedaan, buiten. Is het ook weer schoon. Binnen had ik het gedaan. Dus ja, daar ben ik ook weer blij mee. Zeker weten. En nou ja, straks als hij de deur uit gaat, dan ga ik ook mij langzaam klaarmaken om richting de huisarts toe te gaan. Nou, ik heb deze nieuwe puffer neem ik mee en mijn oude puffer neem ik mee. Ik neem gewoon alles mee. Ja, weet ik veel. Want om nou te zeggen van dat deze helpt, nee. Niet één, ik gebruik hem al niet eens niet meer. Dus, ik weet niet, ik zit nu op 180 of zoiets. Ja, ik heb hem wel gebruik, maar niet vaak, want ik heb het niet benauwd, weet je. Het is dat hoesten en daar word je zo moe en lamlendig van. Maar benauwd heb ik het er niet door.
Dus ja, ik weet het ook niet wat het is. Nee, echt niet. Maar in ieder geval, ik hou jullie op de hoogte uiteraard. Wat oma Dok zal zeggen en wat hij gaat doen. Ik weet het niet, misschien geeft hij wel niks. Ja, ik weet het niet, nee. Dat het, ja, dat het gewoon uit zichzelf over moet gaan. Ja, wanneer? Wanneer het hoest over wilt gaan? Ja, weet ik ook niet. Het is in ieder geval veel snoepjes schrammel. Nou, daar komt Stefan weer aan. Ja, allemaal goed en wel. Dat is Stefan. Meer niet. Zie je wel? Schoon Stefan. Nou, klaar. Is gewoon Stefan, meer niet. Ja, toch? Ja. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag verder. Ik hou jullie op de hoogte wat over mijn dok zal zeggen. En tot later. Ja, lieve vrienden, daar zijn we weer eventjes. Ik ben vanmiddag dus bij de dokter geweest. En die heeft even geluisterd op mijn rug. Hij hoorde me ietsje pietje piepen. Er zit geen muis in mijn oor. Nee, ik heb wel een muis. Ik heb wel een muis, ja. Maar dat is dit ding. Ja, ik kan hem niet verder uitreiken. En toen viel wat op de grond. Dat moet maar niet. Nee. Hij heeft mij prednison voorgeschreven. Voor een aantal x dagen. 1 keer per dag 1 tablet. Ja. Vandaag te beginnen. Dus dat doen we straks. Ik zal de bijsluiter lezen, kijken of ik ook eerst moet eten of wat dan ook. Ik heb nu koffie voor mijn neus staan. Kan ook misschien met warm drinken of weet ik veel. Maar dat zien we zo meteen wel. Ik heb dus prednison. Nou, Karin die zei al, ik krijg spuiten met prednison. En dan ben ik allebei aan de prednison, maar dit maar voor een paar dagen. Ik moet iedere dag 1. Vandaag te beginnen, dus vrijdag, zaterdag, zondag, maandag, dinsdag tot en met dinsdag. En dan zien we dan wel weer. Dan moet ik me aardig en beter voelen, werd er gezegd. Nou, laat het hopen. Maar er zit geen meisloot erbij. Nee. En dat is zo niet te lezen. Niet voor of na het eten staat er allemaal niet bij. Kan. Nee. Ontsteking remmende. Ja, ik doe niks anders. Ik drink nou ook wel weer koffie, maar die thee met gember is ook ontsteking remmend. Dus ja, ik doe niks anders. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik ga mijn koffie zo meteen opdrinken. En dan ga ik mijn meisjes uitlaten. Ja, want die willen er ook weer uit. Ja, toch? Dus ja, ik zou jullie eventjes op de hoogte brengen. Dus bij deze. En Mary heb ik al op de hoogte gebracht. Marianne heb ik al op de hoogte gebracht. Mario niet, want die zit met haarzelf in de knoei. Ze is wel weer thuis. Ze is weer bij het GGZ weg. Maar ze is lang niet zoals ze behoort te zijn. Maar dat komt hopelijk ter zijne tijd wel weer goed. En ik wens haar alleen nog maar veel beterschap toe. Ze was gisteren jarig, maar uitnodigen doet ze ook niet. Ja, nodig de mensen uit waarvan je houdt. Want ik ben al nooit bij haar geweest. Ja, Marianne zelf, wel, maar dat was meer noodgedwongen. Toen had Mario haar weer gevraagd, kun je me even brengen met de auto? Ja, nou ja, is goed, kom ik wel ophalen, ja. Maar nou is ze gisteren jarig geweest, maar... Helemaal niks krijgen van het te horen van kom je een bakje doen of wat dan ook. Doe ik wel. Ja, ik nodig mijn mensen uit. Maar ja, oké, wie ben ik en wie is zij? Iedereen is anders. Ja, en het was mij ook ontschoten, want ik was er gisteren ook helemaal niet bij met mijn hoofd. En zoals ik zo ben, dan ga ik ook niet graag al naar een ander toe op visite. Want Mary die zei ook al, waarom ben je niet gelijk doorgereden? En dan was je toch bij de huisarts. Ja, en ik kan dat nog niet. Niet genoeg energie. Chrissy heb ik aan de telefoon gehad. Moeten jullie ook de groeten van hebben.
Maar in ieder geval, die zei, je moet eerst aan jezelf denken. Eerst jij, er weer helemaal bovenop. Nou, dat probeer ik, ja. Maar het komt allemaal goed, lieve vrienden. Ik probeer gewoon weer de draad op te pakken. Enkel, ja, een vlog in elkaar zetten, dat kost me allemaal nog te veel. Ik heb achter me nog dozen en alles staan. Ik moet nog verder met de kerstspullen, zoals jullie weten. Ook vandaag heb ik dat niet gedaan. Gisteren heb ik dat nog niet gedaan. Nee, even een paar dagen. Time out. Zo doen we dat. Time out. Dus ja, komt ze zelf wel weer. Ik zou zeggen, geniet van jullie avond. Gaan wij ook doen. Ja, hoe je twee honden kan laten zitten eigenlijk. Op afstand. Ik zou even een video kijken van Karin. En Roderick. En die heeft tegen haar honden dat die zitten moeten. Dus ja, wat doen deze twee? Ze gingen ook in eerste instantie zitten. Dus, wat leuk en wat geweldig.